playa pa Hopeaya, Aruba, por Agosa, di kerk protestante edifício, tá edifício que tá tem Hope Coração de Hope Arubiano que tá outra bini e hasi nang orasyonan. E kerk na playa para específico não é grande, pero chiquito para trás, da existir de ano 1846 e hoop die nos familie nang ahasi uso di je. Niet alleen hebben protestanten hier God gezocht, gebeden en gezongen, maar methodisten ook. En andere geloofsgemeenschappen zijn hier geweest. Maar we hadden door dat het dak termieten had en het stond op instorten. Dus we moesten iets doen om dit cultureel gebouw te behouden voor Aruba. O processo di trabalho está andando e é que é possível de bine fundraising com ahasi. Ja, we willen het proberen terug te brengen naar de staat dat het was in 1846. Het enige wat we niet houden zoals 1846 is die uitbouw die u hier ziet. Die is in 1910 geplaatst. Maar dat is ook al 106 jaar oud, dus die houden we. Ik denk dat het heel belangrijk is voor veel protestanten en christelijke mensen. Hun opa is hier gedoopt. Ze zijn hier getrouwd. Ze zijn hier zelf gedoopt. Dus voor een heleboel mensen die op Aruba geboren en getogen zijn, is dit een emotioneel gebouw. E kerk da onde edifício nandi mais biel di Aruba e na momento que da clar e lota vai ter bonita função. Ik zou het open willen stellen. Nee, ik zeg ik ga het openstellen. Voor iedereen die hier God wil zoeken. Dus als de minister-president zegt, wat moet ik nu weer doen? Ik ga bidden. Dan kan hij hier naar binnen komen en bidden. En als een rechter zegt, nou weet ik echt niet meer welke kant we op moeten. Dan kan hij hier naartoe komen om te bidden. Dit gebouw zal open zijn voor alle mensen van Aruba om God te zoeken. Niet primair voor toeristen. Toeristen die komen gewoon kijken hoe mooi het is. Maar wij willen dit een centrum maken voor meditatie. Waar je een connectie kan hebben met God. Maar er zijn ook momenten dat je een connectie wil hebben met God als je bijvoorbeeld gaat trouwen. Het is aan de overkant van Senso. Dus ik denk dat het ook wel open kan zijn voor mensen die een huwelijk willen inzegenen. Pa ATV Canal G5, Amita Fara Boekhout. E dominei di kerk protestante na playa da querer que lo que está mais importante no processo aqui está com o ser humano mestre tem é conexão com Deus. Essa aqui está a boniteza de vida. A la vez espera que para luna de abril é kerk queda claro.